De chauffeur begrijpt haar wel. De Christfilms zitten er vol mee. Mensen die het liefst de feestdagen voorbij rieden. Hyperkriegel weet ze ervan. Het mooi waarspelen. Het wagen van een wudden om aardseer in de kast te houden. Haar broer is wilde. Die zei, het kim hier geen seks skillen. Hij gooit de wadden dicht. Hierop dingen als trodruwer, warmdoucher. En lieke makkelijk. Ik hoeg die nooit weer te zien. Maar weet je wat dat kost het? Hij gooit jeden voort. Hij sluit hier de rekken aan. Pas letters zullen begrijpen. Maar waar zal ik erover praten? Die het mij maken had. Zie je zo's? Ze wil hem taroppen. Was het gelijk haar? Of vinden we een uitkomst? Ze wil dat het goed komt. Maar haar linien maken de brokken nog gedutter. Soms vreegt ze zelf wel. Doch de redenen dat eigenlijk wel ta. De kerstdag ben ik aan het werk en dan is het druk. En dan doen we, nou ik doe ook het onderhoud in het hotel. Ja. Dus nou, die dagen dan moet je er allemaal wezen. Nee, ik hou wel echt heel erg van kerst. Ik kijk er heel erg naar uit. Ik vind alles er leuk aan. Ja, en kerst is een van de meest belangrijke momenten in mijn leven hoor. Sowieso met de familie hier, met mijn moeder en meestal zijn we met de hele familie. Alleen in 2016 is mijn vader overleden, ook rond deze periode. En ja, mijn vader en ik waren echt 4 handen op 1 buik, meer zelfs. En ja, sommigen zeggen wel eens dat op zo'n moment dan de body van kerst een beetje weggaat. Maar voor mij is het juist alleen maar sterker geworden. Gaan we gourmetten, gaan we mooie dingen maken, en mooie boompjes zitten, en mooi alles versieren en zo, hè? Dus je vindt het wel leuk? Ja, tuurlijk. Ja? Dat is al 42 jaar zo. Okay. En meneer? Ja, die meneer die komt uit Tanzania, hè? Someone wants to celebrate Christmas and someone doesn't want because of some reason. Someone maybe, no, I don't want to celebrate because my mom died on this day and then it's not a good day for me, you know? Yeah. So we are different, but myself, I do. De chauffeur begrijpt haar wel. Ze wil hem sissen. Traap je het gaspedaal in. Riet de komende dagen het voorbij. Maar als ze zijn eigen vindt, weet ze het antwoord al. Wanneer we dagen op beginnen te slaan, zei het al. Waar keren we dan? Oh, er is wel eens wat oneenigheid in families, dat komt in de beste families voor. En nou ja, soms heb je wel eens wat, dan hoor ik wel eens wat, maar goed, dat is voor die mensen zelf, daar bemoei ik mij niet mee. De films zitten er vol mee. Mijn meesken als haar. Als dit in haast elk script de goede aardin al uitschreeuwen. Zie, kan alleen nog maar denken. Hoe komt het morgen? Hoe komt het morgen?